We staan hier met de enige echte... Goedenavond dames en heren, welkom bij Kulturo TV. We staan hier met de enige echte Raoul van The Jam. Hoe gaat het met Raoul? Ja, gaat zijn gangetje, gaat lekker. We hebben net gespeeld, dus het was lekker gezellig, lekker druk. Ja. Dus ja, was wel leuk. Was echt genoten, ja zeker weten. Was dit de eerste keer Milan Festival voor jullie? Voor de Jam wel, ja. Ja, voor de Jam, dit was de eerste Milan Festival, ja zeker. Oké, dat is wel fijn om te horen. En denk je dat je dan volgend jaar misschien weer hier zou willen staan? Ik heb een vermoeden van wel, ja. Ik weet zeker, ja, jawel. Dus er is al gezegd van volgend jaar zijn jullie er weer, dus ja toch, dus zo maar lekker verder. Lekker. Zoals jullie zien, ze hebben heerlijk genoten, ze hebben een perfecte optreden gegeven. Ik ken Raoul sowieso al een tijdje, ik volg de Jam sowieso al een tijdje. Ik zou zeggen, hou ze lekker in de gaten, want dit is de nieuwstijl en er komt veel meer aan en veel meer aan. Kan je misschien nog wat vertellen meer over de Jam, wie jullie zijn en wat jullie doen? Ja, ik kan vertellen. Wij bestonden dus eigenlijk sinds 1 juli 2025 bestonden we 1 jaar. En de Jam staat dus, het is geen jamband of iets, we spelen gearrangeerd. En de Jam staat voor Just Another Magical Moment. En ja, we bestaan uit, zal ik zeggen, 9 man, 10 man. Jenna en ik op de zang. En ja, de rest van de boys die doet lekker mee. Dus ja, een beetje, dat is kort gezegd over. En ja, zoals je zei, we proberen toch een beetje een andere stijl te brengen. Weet je, een beetje meer entertainment, een beetje meer de mensen, het publiek erbij betrekken. En dat is onze main ding eigenlijk. Ja, daar heb ik wel ervaring mee. Ik kan jullie wel zeggen, ik heb een paar optredens van hun gezien. En het is, deze mensen zijn echt gezellig. Dus ik zou zeggen, hou ze in de gaten. En dan heb ik nog één vraag. Hoe lang bestaan jullie eigenlijk? We bestaan dus eigenlijk dit jaar, dus 1 juli 2025 bestaan we 1 jaar. Oké. Ja. Oh, dat is nog best wel pril eigenlijk. Ja, en ik mag niet klagen hoor. De mensen horen ons en ze zien dat het gezellig is. We stralen, volgens de mensen stralen wij dus gezelligheid uit. Ja. En dat is wat de mensen aantrekt. En wat ik ook altijd zie bij jullie is dat jullie altijd hetzelfde zijn aangekleed. Jullie zien er altijd tip-top uit, van vest tot broek tot... Noem maar op, dus ik zou zeggen mensen, hou ze lekker in de gaten en bedankt voor deze mooie interview, Raoul. Dankjewel hè, is goed, jullie bedankt. Yes, goedenavond dames en heren, we zijn hier op het Milan Festival en we zijn hier samen met... Itsen. Wat is je naam? Itsen. Iksen. En hoe gaat het met Iksen? Goed. En wat heb je vandaag allemaal gedaan op het Milan Festival? Gegeten en gedronken, een beetje chillen, muziek geluisterd en genieten. Oké, en is dit je eerste keer dat je bij de Milan Festival bent? Yes mensen, goeiedag. We zijn er nog steeds op de Milan Festival. Ik zeg jullie eerlijk, er zijn heel veel mooie mensen aanwezig. Maar ik ga jullie even meenemen, want ik zie hier een mooie stand. En ik ben benieuwd wat deze mensen verkopen, dus kom, ik neem jullie mee, kom. Ik ben echt benieuwd, want ik zie lekkere kokosnoten en dat soort dingen. Dus ik ben gewoon even benieuwd waar de kokosnoten sowieso vandaan komen. Misschien komen ze wel uit Suriname, je weet maar nooit. Yes, mensen, we zijn terug. Goedenavond. Mag ik je een paar vragen stellen? Zeker. Ja, zeker. Ik ben echt benieuwd. Waar komen de kokosnoten vandaan? De kokosnoten zijn natuurlijk allemaal super lekker. We hebben 2 soorten. Deze komen allemaal uit Vietnam en deze hier uit Suriname. Deze kokosnoten komen uit Suriname. Oké. Hoe lang sta je al op de Milan Festival? Al sinds vrijdag man, dus het hele weekend zijn we hier. Alle dagen lekker weer, lekker gezellig. Dus ja, 3 dagen lang man. Oké. En is dit de eerste jaar of heb je al meerdere jaren dat jullie hier staan? Ik hielp vorig jaar ook al mee en dit jaar weer. Oké, lekker man. Oké, leuk om te zien. Wat mag er van jou volgend jaar niet ontbreken op een Milan Festival? Net als dit jaar de gezelligheid man, dat mag niet ontbreken. Gezelligheid mag niet ontbreken en de kokosnoten denk ik dan. Zeker weten. Ja, nee man, dankjewel voor je informatie en ja, hele fijne avond verder man. Ja. Dankjewel hè. Thanks man.
sta hier naast mijn eigen broertje gewoon. Hoe gaat het met je? Het gaat goed man, met jou? Met mij gaat het zeker goed man. En nu al helemaal dat ik jou zie. Na zoveel jaren, na zoveel tijden, zie ik eindelijk mijn broertje. Maar even een vraagje hè. Hoe lang speel je al in deze brassband? 4 jaar, 5 jaar. 4-5 jaar. Ja. En hoe heet deze brassband? De Originals uit Almere. Oké, de Originals uit Almere. En wat is de reden dat jullie vandaag hebben opgetreden hier op de Miele Festival? Omdat we zijn gewoon hard en we zijn gewoon geboekt door een paar tentjes. En we wilden onze muziek met hun delen. Vandaar. Oké. En hoe lang speel je al brassband? Oh, wel iets langer. 8 jaar. Ik weet niet. Ik weet het niet precies. Maar is dit je enige talent? Nee, ik kan ook dansen. Mensen, hij kan dansen, brother. Ik zeg, hou hem in de gaten, hè. Want die man danst met Frenna, Dilani. Hou op. Hij doet het. Maar mijn broertje, weet je toch? Ik ben trots. En wat ga je vandaag nog meer doen hier op het Miele Festival? Was het alleen optreden of ga je nog lekker chillen vandaag? Eerlijk gezegd was alleen optreden. Maar ik kan natuurlijk wel even kijken nog wat er is en wat ik kan doen. Ik zie kermis, dingetjes daar en zo, dus ik ben wel benieuwd. Misschien ga ik er even in. Maar het was eigenlijk alleen optreden. Maar je hebt geen hoogtevrees? Nu wel een beetje. Ik heb ook hoogtevrees, je ziet het gelijk, bladlijn. Nee man, dan ga ik jou gewoon een hele fijne avond verder wensen. En ja, love man. Hey, rustig maar, rustig. Hou hem in de gaten man, Kietje. Hou Kietje in de gaten man, Nee, elke jaar ben ik er. En ben je ook alle dagen hier geweest? Nee, alleen vandaag. Alleen vandaag. En waarom exclusief alleen vandaag? Omdat ik er nog naar andere feestjes ging. Wat zeg je? Omdat er bij mij feestweek is in Katwijk aan Zee. Het is een feestweek, vandaar dat ik niet alle dagen aanwezig was. Oké, dus je komt uit Katwijk. Ja, klopt. En hoe is het leven in Katwijk? Rustig, relaxed, anders dan Den Haag. Oké. En is er misschien een speciaal een band waar je vandaag bent gekomen of een artiest of een DJ? Nog niet. Nee man. Oké, dus je bent gewoon lekker aan het chillen en je ziet wel wat er vandaag gaat gebeuren. Ja man, klopt. Oké, is goed. Nee, lospang. Dan weet u dat, dames en heren. Hij is hier gewoon gezellig om lekker te chillen. Hij is er met good vibes. Met wie ben je hier zo? Met mijn familie. Met je hele familie? Ja man. Oké, lekker man. Nou, dan ga ik jou gewoon een fijne dag wensen. En geniet van deze avond zou ik zeggen man. Jij ook man. Ja, toch, dankjewel man. Kijk mensen, we zijn hier zo met... Grote zus. Mijn grote zus. Zie je, en hoe gaat het met mijn grote zus? Goed. Ja? Ja, hartstikke goed. En wat is hartstikke goed? Gewoon goed. Leven gaat goed. Hoe lang ben je hier op de Miele Festival? 4 uur of zo. Ben je alleen? Kijk je andere zus daar. Hey, Wakka! Wat doe je? Vrolijk. Suriname is nog niet vrolijk, waarom niet? Omdat de goede mensen zijn daar dan niet. Wat zegt u nog één keer? De goede mensen zijn daar niet. De goede mensen zijn daar niet. Ja. En waar zijn de goede mensen wel dan? De mensen zitten in Nederland. Ja? Hoe noem je dat? Je mama heeft je geleerd niet stelen. Luister naar mama. Luister naar mama jongens. En naar papa ook toch? Papa is anders, hij kijkt vogeltjes. Mama luisteren. Mama luisteren. Hebben jullie het gehoord? Jongeren luisteren naar mama. Mama. En Alhamdulillah. Mama. mama. Hebben jullie het gehoord? Alhamdulillah, bismillah. Ja? Jai Sri Ram. Mama is belangrijk. En wat is de reden dat u vandaag op de Miele Festival bent? Hallo, het is alleen maar mooie mensen. Alleen maar mooie mensen. Alleen maar mooie mensen en lieve mensen. Ja, daar ben ik het ook wel mee eens. Begrijp je toch? Is dat niet toch? Misabi toch? Wie begrijpt toch? Wie begrijpt toch? Begrijpt toch? Wie begrijpt toch? Papa. Dankjewel. Yes mensen, welkom bij Kulturu TV. En we staan hier met Farah. Farah. En hoe gaat het met Farah? Gaat goed hoor, met jou? Met mij gaat het heel prima. Ik mag niet klagen, zeker. En vraag je, wat is de reden dat jij vandaag hier op het Miele Festival bent? Ja, het is toch wel gezelligheid. En ik kom voor het eten. Voor het eten, ja, belangrijk, want hier is sowieso lekker eten, dat sowieso. En is dit de eerste keer dat je op de Miele Festival bent of kom je al jaren hier op de Miele Festival?
Hey, fakka mensen, we zijn hier met de enige echte. Jayan Madhai. Nee, dat ben jij niet. Wie ben ik dan? Dat ben jij niet. Wie is je vader, wie is je moeder? Dat vraag je toch weer? Nee. Ik stel de vraag en jij antwoordt. Wie is je vader, wie is je moeder? Mijn vader is papa, mijn moeder is mama. Oké, mooi zo. Nee, even alle gekheid op een stokje. Wat is de reden dat u vandaag hier op de Miele Festival bent? Ik denk dat ik hier na 20, 25 jaar even kom weer. Maar het is super gezellig. Het is super gezellig, ja, dat vind ik ook wel. Allemaal mooie mensen hier zo. Je ontmoet nog mensen die ik van heel vroeger nog ken. Ja. Ja, en dat is weer leuk om weer te ontmoeten. Oké, en is het de eerste keer dat u op Miele bent of bent u de andere dag ook geweest? Nee, dat is vandaag de eerste dag. En ook de laatste dag gelijk? Ja, gelijk ook de laatste dag. Astrid? Goed, hoe gaat het met Rich? Met mij gaat het ja, prima. Het kan altijd beter, maar het gaat goed. Nou, dat is goed om te horen. Je ziet er ook goed uit, man. Dankjewel. En wat is de reden dat jij vandaag naar het Miele Festival bent gekomen? Nou, om heel eerlijk te zijn, ik ben echt al zo lang niet geweest. En ik dacht, ik ben nu in Nederland, laat ik eens een keer naar Milan gaan. Oh, je woont niet meer in Nederland? Nee, ik woon niet meer in Nederland, nee. Waar woon je wel dan? Ja, ik woon in Dubai. Oeh, dat is wel heel anders dan Nederland, denk ik. Ja, daar is het nu zo'n 50 graden. 50? Ja, ik heb het echt koud. Maar ik loop in mijn t-shirt en zij loopt met de vest. Ja, ik heb nog een trui hier onderaan. Oh jee. Echt koud. Je bent echt zo koud? Ja, En wanneer ga je weer terug naar Dubai dan? dinsdag. Dinsdag? Oké, en hoe lang ben je in Nederland geweest dan? 4 weken. Oh, dat is wel lekker. Ja, veel te kort. Ja? Ja, ik mis jullie wel hoor. Ja, dat snap ik wel. Maar ben je nou echt voorgoed in Dubai gaan wonen? Ja, eigenlijk wel. En wat is dan de reden dat je eigenlijk voorgoed in Dubai bent gaan wonen? Mijn werk. Ik ben gerecruit voor een baan daar en ja, hartstikke naar mijn zin. Ik werk voor de overheid van Dubai. Oké, zo, dat is geen kattenpis zeg maar. Nee, dat is echt superleuk. Dat is echt gaaf, ja. Ja, dat is wel fijn om te horen. Nou, ik ben in ieder geval blij dat het goed met je gaat. Ja. En ik zou zeggen, doe de groeten aan je dochters. Ja, zal ik En ja, tot de volgende keer. Ja, dankjewel. Yes mensen, kom, ik neem jullie even mee naar nog een stand. Ik zie hele mooie dingen en ik ben echt benieuwd wat alles is eigenlijk. Meneer, wat verkoopt u allemaal hier zo? Van
alles. Mooie lichtjes, van die lampjes, bellenblazers. Oké. En staat u al 3 dagen hier op deze Miele Festival? Volle dagen, bijna 3 volle dagen. 3 volle dagen. En is dit de eerste keer Miele Festival voor u? Nee, ik sta al bijna 20 jaar. Al 20 jaar op de Miele Festival? Ja. Oh, dat is geen grap, dat is geen kattenpis zeg maar. 20 jaar lang. Oké, nee, leuk om te zien, leuk om te zien. Ik zie dat u hele mooie dingen heeft. En wat zijn deze dingen dan? Dat zijn ventilators of zo? Ja, molentjes met lichtjes, dus ja. Oké, nice. Leuk om te zien. Dat is eigenlijk alleen voor kinderen of ook voor ouderen? Kinderen. Ouderen kunnen er toch ook wel wat mee doen? Ja, als ze gek willen doen, dan pakken ze eentje. Ik denk dat die ouderen het sneller warmer krijgen dan de kinderen. Nee, dankjewel. En heel veel succes verder. Ja, dankjewel man. Dankjewel. Nou, ik ben nu weer sinds jaren hier. Dus ik vond het wel leuk om wel een keer weer te komen. Ja, dat snap ik wel. En wat heb je allemaal vandaag al gedaan? Heb je bandjes gezien? Of is er een band voor je speciaal bent gekomen vandaag? Of die je wilde zien? Of DJ's, artiesten? Ik heb al een paar bandjes gezien. Van mijn oom, Shivam Rajaram. Oké, ja, die ken ik ook. En ik wacht op Savita Singh. Oké. Leuk om te zien. En om even nog een keer te vragen aan jou van... ben je vaker hier op de Miele Festival voor artiesten of kom je inderdaad voor het eten? Of vertel het mij. Ja, ik kom eigenlijk gewoon voor de gezelligheid en voor het eten, drinken. Daarvoor kom ik eigenlijk. En wat heb je dan zo wel gegeten al vandaag? Nog niks! Wauw, het is bijna afgelopen. Het is nog vroeg. Het is nog vroeg. Oké, ja, je hebt gelijk. Oké, mag ik dan wel vragen wat je gaat eten? Oh, ik denk wel een sautosoep. En ik moet nog een bara eten. Een gevulde bara of gewoon een normale bara? Normaal. Je houdt niet van gevulde bara's? Nee. Maar ik heb ook gehoord dat een bara gevuld niet hoort. Dat heb ik ook wel eens gehoord, ja. Maar klopt dat of denk je van ja, er wordt tegenwoordig zoveel verzonnen, dus het maakt eigenlijk niet zoveel uit? Ja, het is weer ieder zo zijn voorkeur, maar voor mij hoeft het niet. Nee, oké. Nee, duidelijk. Ik ben er ook niet heel erg fan van, dus ik ben ook liever van bara gewoon met, hoe zeg je dat, matcha of hoe zeg je dat? Die aardappelding, aardappelchutney. Ja? Zo heet dat toch, aardappelchutney. Zeg ik het goed? Ja. En je hebt ook nog die mango chutney, toch? Ja. En dat eet je met bara? Ja, ik eet zelf met aardappel, dus ja. Maar vind je dan met mango niet lekker? Nee, ik lust dat niet. Oh, oké. Nee, duidelijk. Nou, dan wil ik in ieder geval bedanken en een hele fijne avond verder wensen. Dank je, insgelijks. Dankjewel, hè. Dat is goed. Maar wat, tik die microfoon. Geef me die microfoon. Goedenavond allemaal, we staan hier op een heel bijzonder evenement, Milan. Als ik zeg Milan, wat zegt het u? Nou,
Nou, Milan met heel veel menigte. Heel veel menigte. Samen zijn. Ja, mensen ontmoeten. Mensen ontmoeten. Het moment dat je niet meer moet, dan ontmoet je. En als je ontmoet, ben je vrij. Dus jullie zijn vrij. Thank you. Jullie zijn Ja, vrij. het is ook heel gezellig. Luister naar een beetje met pokoe. En dan weer mensen ontmoeten en dan weer naar Amsterdam. Ja, jullie komen uit Amsterdam? Ja, ja. Oké. Als u hier zo om u heen kijkt, hè, wat is eigenlijk de energie die u meeneemt? Liefde. Liefde. En welke energie neemt u mee? Ja, zoveel mensen ontmoeten. Hallo, dankjewel. Hallo allemaal vanuit Milan. Dit is een hele unieke, exclusieve reportage. En jullie kennen mijn bankrekening, hè? Jullie gaan betalen. Wat doet Chafius? Lobby. Mano. We zijn hier met de enige echte Quintus. En mano to? Mano to mano. Mano to mano, even wat staat dat? Dat betekent man tot man. Oké. Man, woord te woord. Jij gaat dit interviewtje naar mij sturen. Je mag het uitzenden. Tuurlijk. Maar ik wil het ook hebben. Is goed, gaan we helemaal regelen. Dankjewel. Vind je wel jammer, hè? Helaas. Ik moet ook kunnen werken, toch? Ja, je hebt groot gelijk, En wat zou ik zeggen? Volgend jaar, wat verwacht je meer op een Milan Festival? Wat ik meer kan verwachten. Wat verwacht jij meer op een Milan Festival? Wat misschien dit jaar ontbreekt, zeg maar. Ik denk dat de prijzen wat moeten dalen. Ja. Maar dat gaat hem niet worden. Nee, het is... Ik denk hetzelfde. Gewoon precies hoe als het nu is eigenlijk. Ja. Gezelligheid, ja. Gezelligheid is belangrijk. Maar de prijzen zijn in principe overal wel duur op festivals. Altijd. Maar ja, je bent toch wel een beetje rijk, of niet? Ik heb niks te klagen. Laat Hey, ik ken hem persoonlijk. Nee hoor, dankjewel voor deze mooie interview. En tot de volgende keer. Aboe, ja. Dankjewel. Zeker. Ben je alleen? Zijn jullie met z'n tweeën gewoon? Nee, ik ben nog met een paar. Ja, hey, goeiedag. Goeiedag. Wat was je vraag? Van waar ben je? In de zin van waar ik vandaan kom of voor welke partij ik werk? Maakt niet uit, alles mag je antwoorden. Nou, zelf, ik kom uit Suriname, maar wel geboren in Nederland. Ja? En ik werk voor Cultuur TV. Oké, mooi zo. Ken je dat? Nee, ik ken hem niet, maar ik heb hem nu leren kennen. Kijk, dat is belangrijk. En hoe gaat het met jou vandaag op de Milan Festival? Vandaag gaat het hartstikke mooi. Hartstikke mooi. Ja. En met u? Met mij gaat het ook goed, je hoeft geen uur te zeggen hoor. Oké. En wat heb je al zo wel gedaan vandaag op de Milan Festival? Vandaag heb ik gedanst, heb ik een beetje gedronken, een beetje gegeten. Nou, genoten eigenlijk in het algemeen. Oké. En dan heb ik een paar vragen voor je. Ben je een beetje bekend met straattaal? Vertel me. Weet jij hoe ze in straattaal Rotterdam noemen? Damschool. Oh nee, Roffa, grapje. Deze blijft erin. Grapje. Nee. Roffa. Nee, maar Roffa is het ook niet, man. Wat dan? Wij noemen het porfoto. Ken je niet, hè? Nee, maar ik ken alleen Roffa en Damschool. Oké, en weet je ook hoe ze misschien Utrecht in straattaal noemen? Utje. Nee toch, pa, nee toch. Het is Utka. Utka? Ja. Wat is dat? Dat is de straattaal van Utrecht. Nee man. Het is gewoon Utje. En weet je hoe ze Den Haag in straattaal zeggen? Aga. Kijk, die weet je wel. Shout-out naar jou. We zijn hier samen met, wat is je naam? Romano. En wat doet Romano in het dagelijks leven? In het dagelijks leven ga ik naar school, ga ik naar werk. Ik ben gewoon een goede jongen. Ik doe gewoon mijn eigen ding. Oké, nice om te horen. En hoe oud is Romano? Ik ben 20 jaar. Oh, je bent nog best wel jong. Ik ben best wel jong. Je bent best wel jong. Oh, dat had je me geschat. Ik dacht dat je misschien 23 was. 23? Nee, jammer. Komt door die baardje en die sikje, denk ik. Nee man bro, dankjewel. Een fijne avond verder en geniet ervan zou ik zeggen. Man. Jij ook man. Dankjewel man. Ciao. Salut. We gaan met de zwaaien. Zwaaien.
Shurendi Martina. Ja mensen, ik zeg jullie eerlijk, het was super gezellig op de Milan Festival. We hebben hele mooie mensen gezien. Doe alvast een duimpje omhoog. Blijf ons volgen. En volg mij ook, MC Mandem op alle socials. En tot de volgende, van de volgende, van de volgende. Salut! www.kulturu.com for the generation.